Erik. Ik heb iemand aan de telefoon die ik ken. Ja. Ik ben vandaag voor 100 dagen, 100 banen, office manager. Ik ken Aafke al een beetje. Hey, goedemorgen. Hi, hi. Wat verwacht je al? We zien goed met jou. Ja, ook goed. Mooi. Oh, dit is jouw hoekje hier. Ja. Office manager, veel mensen zeggen de secretaresse, maar het houdt eigenlijk wel wat meer in. In mijn geval sowieso personeelszaken, een klein stukje financiën. Alle dingen die op kantoor moeten gebeuren, zodat iedereen normaal zijn werk kan doen. Dus vaatwassers die niet schoon worden en een lunch die geregeld moet worden. Telefoon aannemen uiteraard. Maar het is heel fijn dat jij er bent, want ik moet straks dus naar de tandarts. Ja. Dan ga je het allemaal even van mij overnemen natuurlijk. Ja, die voelde ik natuurlijk al een beetje aankomen. Hey Piet! Hoi! En zo dadelijk ben ik weg, ja. Dus dan moet jij de telefoon doen. Goedemorgen, June met Aafke. Oh ja, ik doe een beetje... monotoner. Ja, goedemorgen, June met Lonneke. Goedemorgen, June met Lonneke. Je gaat er ook helemaal bij lachen dan, hè? Oké. Ik zie in de agenda dat een meeting die vanmiddag gepland was, die heeft waarschijnlijk mijn baas zelf dus verplaatst naar morgen. Dus ik check dat soort dingen altijd even dubbel. Ik geef het door en dan vraag ik of je zo snel mogelijk even terugbelt. Prima, dag. Ik zie dat het tegen lunchtijd aanloopt. Wat gaan we nu doen? We gaan even naar de koelkast, even kijken wat we nog nodig hebben voor de lunch. En dan gaan we dat halen. En wat zou er nou gebeuren als jij er een dag niet zou zijn of als jij ziek wordt? Ook al ben je ziek, ze bellen alsnog. Wat helemaal fijn is, want dat is ook een beetje je baan. Je moet flexibel zijn, je moet er, ook al ben je super chagrijnig, vrolijk uitzien, et cetera. Het is groen en het is altijd vrolijk. Sla la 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 la. Nee? Nou, ik zie dat de stagiairs de tafel al hebben gedekt, wat heel fijn is. En nu? Nu gaan we eten. Hey, wat maakt je nou een goede office manager? Ik denk met name een kwestie van common sense en niet bang zijn om alles aan te pakken wat op je pad komt. Ja. Hey, en verder moet je natuurlijk ook stressbestendig zijn. Ja, en samenwerken, want je werkt met iedereen samen. Nou, Lonneke, ik moet nu naar de tandarts, dus jij hebt alle verantwoordelijkheid. Doei! Nou, daar zit ik dan. Belangrijk dat natuurlijk het personeel frisse adem heeft. En zelf ook alleen gebruiken. Hallo? Hi. Hi, goedemiddag. Je hebt de sollicitatie, je komt voor Chuck. Kom maar eventjes zitten. Ik heb er voor mezelf ook maar één gehaald. Heb je er eigenlijk iets in? Nee. Nee? Chuck die komt eraan. Ja? Succes, hè? June, goedemiddag met Lonneke. Hey, Erik! Ik heb iemand aan de telefoon die ik ken. Ja. Ja, en ik nam ook echt op met een glimlach. Zo hoort het. Ja, je voelt het, hè? Ik heb Erik van Ranselt voor jou aan de telefoon. Oh. Ik duw hem weg. Ik heb het warm van. Nee. Hey, hoe ging het? Ja, volgens mij wel goed. Alleen de lampen doen het niet meer. Nou, dan ga ik het even fixen. Ja, ik kom je helpen. Top.